Raymond Kretskens est à la tête de plusieurs entreprises familiales. Il a commencé à travailler avec son épouse dans la boucherie de ses parents, mais au cours des années, il a fondé un groupe comportant des supermarchés, des entreprises de construction et une activité de développement immobilier. Ik heb nog altijd graag het gevoel om een beetje commerce te doen. Het gevoel van vroeger in de slagerij, van een goed product te maken, een goede deal te doen. Ik weet nog zeer goed toen we in 1998 die supermarkt in Leuven overnamen, toen reden we naar huis en toen zei ik tegen mijn vrouw van als we dit nu ooit afbetaald krijgen, dan zitten we echt helemaal goed. En van het een komt dan het ander natuurlijk. Dan hebben we een supermarkt erbij gedaan en op een bepaald moment zijn we dan ook in de bouw verzeild geraakt. En dan lagen in feite een beetje alle wegen open. Il est clair que l'entrepreneur Limbourgeois a le sens des affaires. Ainsi, en décembre 2015, il a pris la décision en quelques jours à peine de reprendre une boulangerie industrielle. Ik werd opgebeld door de verkoopsverantwoordelijke waar wij eigenlijk al 20 jaar mee werkten. Dat vanaf de dag erna geen brood meer zou zijn van hun. En ja, kijk, men ziet dan zeer snel dat er een leegte in de markt is, dat er een probleem in de markt is. En van daaruit tot wij dachten van ja, kijk, als er een bepaalde leegte is, dan moet er ook een bepaalde opportuniteit zijn. En vanuit die verstanden zijn we dan ook eigenlijk dat we zeiden van ja, kijk, we gaan eens spreken met de curator of er daar misschien iets mogelijk is. Ainsi est né Krelem Bakeries, avec des implantations à Asse, Diest et Heusden-Zolder. Dès le démarrage, l'un des défis a été la numérisation de l'entreprise. Op het moment dat wij overnamen waren wij ons helemaal niet bewust. Toen dachten wij van kijk, dat is een systeem en dat loopt en dat zal wel verder gaan. Maar heel snel zagen wij dat er wel op het gebied van digitalisering een zwaar probleem was. Dan zijn we op zoek gegaan achter iemand die dat kon invullen en dat heeft Annemie dan voor ons ingevuld. Zij kon dingen doen die wij onmogelijk konden detecteren en die we onmogelijk konden verwezenlijken. Mijn rol is voornamelijk een rol van bruggenbouwer. En daarmee bedoel ik de link leggen tussen de technologie, digitale platform, enerzijds, en anderzijds de noden van het bedrijf en de wensen van de eigenaar. Een systeem te brengen die op maat is van het bedrijf, waar iedereen en alle medewerkers kunnen achterstaan. La nouvelle plateforme numérique développée par Krelem Bakeries représente une avancée importante. Les propriétaires en attendent beaucoup. Dat is absoluut een levensader. Van daaruit vertrekt heel veel. En in de toekomst moet dat efficiëntie betekenen, maar dat moet ook voor onze klanten zekerheid betekenen. Zekerheid van bestelling, zekerheid van facturatie, ook de zekerheid van kwaliteit. Le succès d'un changement aussi profond est déterminé par plusieurs facteurs. Mais il est crucial que les actionnaires et les dirigeants de l'entreprise aient confiance en le projet. Waarom? Omdat zoals in elk project komen er ook moeilijke etappes in het project. En dan moet je samen kunnen beslissen. In dit geval natuurlijk, door het feit dat het heel snel moest gaan als het terug opstart, en dat het gaat om een fundamentele transitie, moeten er toch wel prioriteiten gezet worden. Dus vandaar dat die samenwerking heel belangrijk is. En tant que responsable de la numérisation, Annemie s'est particulièrement souciée d'impliquer les collaborateurs. Het doet me heel veel plezier te kunnen zeggen dat het enorm geëvolueerd is ten opzichte van het begin. Daar waar in het begin me toch wel eerder met een zekere ongerustheid keek naar een nieuw systeem, een nieuw platform die men moest bouwen, ja, zo misschien wel een beetje angstig men was, is men nu enthousiast over datgene waar we mee bezig zijn. Ainsi, l'enthousiasme et la confiance en l'avenir réapparaissent dans la boulangerie industrielle. Pour la famille Kretskens, c'est un coup de chance. We zijn zeker gelukkig met het resultaat dat we hebben kunnen bereiken. Ja. We hebben vandaag een gezond bedrijf. We hebben ook, denk ik, een goede verstandhouding met onze mensen. Die dingen zijn zeker allemaal ingevuld. Soms zijn de mooie momenten de kleine dingen. Als je in de winkel komt, dat is mooi in orde, de klanten zijn tevreden, dat is ook een mooi moment. Als ik door de bakkerij loop en de mensen zijn vriendelijk en je ziet ze allemaal goed werken, dat is ook een mooi moment. Dat zijn heel veel mooie momenten natuurlijk.
En dat maakt ook het fijne aan het hele business. Dat je de tegenslagen vergeet je gauw, maar de mooie momenten blijven altijd bovendrijven. En daar gaan we voor.